Het voordeel van Alex van der Beuken, Mark Viever en Alwin Grijsheels is dat ze elkaar nog hebben bij het zingen van dit liedje. De rest van haar vrienden zien ze al een tijdje geleden ergens kwijt geraakt. Wow en wanneer? Dat weet nemens meer. Hé, dat rijmt. Zeg maar even tegen elkaar Marui dat die drie vanavond in de Maaspoort zien. Alex van den Beuken, Mark Vijver en Alwin Grijsheels zingen voor oog Dat Stel van ons, liedje 7. De wagen stijgt al op de ponyweer. Wat blieft die roep nou toch? Och, wat maken die me keer? Ze hadden toch gezag, geen weer de 11 overwacht. Was het van morgen of vannacht? Wow, is dat een stijl van ons? Voor wie mij zien gekost en op de joes mij zoelen komt. Wat is dat stijl van ons? De wist niet dat het kost. Dat die ons heen zoelen laten stom. Ze zijn de wie weet, maar zie met meer als twee. Je stond de zee nog heen. Wat is dat stijl van ons? Voor wie mij zien beugels, die hadden wij weggeerd alweer. De optocht trekt weer richting Kulse Pool. Maar wie ziet liever hangen in Den Bosch en Lono? Wie stond de klasje neer, maar de rest is weer op aan. Ja, één zoen trekken ze en gaan. Wow, is dat stijl van ons? Voor wie mij zien beugelt en op de joets mij zoelen komt. Wat is de stijl van ons? Er is niet dat het moest, dat die ons heen zoen laten stop. Ze zijn de wie weet, maar zie maar meer als drie. Je stond de zee nog heen. Waar is dat stijl van ons? Waar wie mij zien beugels, die hadden wie weggeerd op in. Waar is dat stijl van ons? Waar wie mij zien beugels en op de joets mij zoelen komt. Waar is dat stijl van ons? Dat die ons heen zo'n laten stop. Ze zijn toch niet weet, maar zien met meer als drie. Je stond de zee nog heen. Wat is dat stijl van ons? Waar wij mij zien beugels, die hadden wij weggeerd op in. Die hadden wij weggeerd op in. Dankjewel.